En niet laten vallen, hè, piemelen. Gewoon opvangen. Ga met het ding weg. Sta de band klaarmaken. En dan wil ik even graag nog zeggen, dadelijk gaan we het zijn en we pakken de Oost-Westbaan. En dadelijk is het de tune van dit is dat Mike. Hij wordt gewoon, dadelijk is het Gewoon doe even de intro. Je komt of vliegt heel hoog door de lucht. Door de lucht. Naar achteren, terug, kom door. Nog een keer ver. En vliegt een standaard. En nog eens aankomen voelen. Door de lucht. Nog eens aankomen snellen wat we zitten. Over berg en dal. En terug, dadelijk terug met de lucht. Kom door. Door de lucht. Ja. En vliegt een condor. De vluchtangeliek, de vlucht! De kan zwingen! De condor vliegt door de lucht. En hoe druk met hem? De vliegt een condor. Mede, door de lucht. De voeten! De wagen op! De wagen op, blikken! Door de lucht. Er vliegt een condor. Ja! Door de lucht. Dat kan al zo! Er vliegt een condor. Goed zo! La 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 De condor vloog heel door de lucht. Er vloog een condor door de lucht. De condor vloog ook door de lucht. Er vloog een condor door de lucht. Er vloog een condor door de lucht. Bedankt en tot ziens! Oh, is er nog een? Nou, we zitten nog altijd in de internationale weg geweest. Ja. En al vooruitlopen dat we de Oktoberfest, ben je voor de ogen, en de Amerikaanse presidentsverkiezingen. Nee, dus ja. Jawel, die kunnen we koppelen. Dan weet ze Jawel, Reagan. maar dan film ik nog maar door. Dan doen we het Oktoberfest.